Hello Chubbs, good morning. Well, it's Saturday. Sorry for the wind, but the weather ain't real nice, but we're at the Tekno Event and I'm gonna make some pits. Dit ziet naar de ingang en dan gaan we op zoek naar Oom Bob, hè toch? Oom Bob. Oom Bob, als u ons hoort, Tracy is op zoek naar u en gaat weg. Het is weer Tracy hier op het Tekno Event. En Oom Bob, als u ons hoort, Tracy die wacht op u bij de ingang op u. En dan zien we Oom Bob wel verschijnen, denk ik. Hey, zal ik jou eens wat vertellen? Oma Bob, dus hoe heet Oma Bob is achteraan? Even kijken. Hey, ik moet dus net opnieuw. Dit is tijd voor mij. Ja, dat heb ik natuurlijk. Hey, Oom Bob. Zat er niet zo. Jij hebt ook dat niet overal mee gaat, hè? Femke Foundation, dat is een meisje die heeft. Nou, we gaan kijken. We zijn op zoek naar Oom Bob, de oom van Jason. Als u Jason ook weet, dan is die bij de industrie. Dus dat gaat goed, hè? Goed zo. Koffie. Sorry, ik was iets heel hard geweest. Dan weet je, ze zijn gewoon doorgegaan. Hier gaan Boerken, hier gaan we Wilgen. We waren even verschrokken en we waren nog aan het openen. Maar ik heb wel dat het voorstel was gehoord. Dit is wel zo op, hè? Die zijn niet zo goed. Truckers voor goede doelen, commandant hier en daar gaat hij. Pieter Welt, expertieus en we gaan richting Bas. Hi Chubbs, end of first fit of this Tekno event in the Netherlands. Terwijl see you in the next vid. Bye bye.